Ik ga naar de ruimte en ik neem mee de liefde. Ik neem een fles cola. Ja, naar ruimte. Neemt je mee. Tandenborstel. Staat op poet. Ik ga naar de ruimte. Ik neem een kameraad mee. Ik ga naar de ruimte. Ik neem een boek mee. Ik ga naar de ruimte, ik neem mee fantasie. Ik ga naar de ruimte en ik neem mee een valies. Ik ga naar de ruimte en ik neem een zonnebril mee. Ik ga mee en ik neem een muts mee. Ik ga mee in de ruimte vliegen. Ik ga naar de ruimte. Ik pak de opblaasbare mee. Ik ga naar de ruimte. Ik wil pak mee de CT van Katrin meenemen. Ik ga nu naar de ruimte. Is een poes.